Yo, welkom bij een nieuwe week mee en veel kijkplezier. Omdat het daar zo knetterheet is, zou je denken dat het vloeibaar is? In de laatste les voor de grote pauze behandelt Van Morsholt de opbouw van de aarde. Althans, dat probeert hij. Hierna kwam Ansar terug in de vorm van de bliksem. En hij liet de rivier weer stromen. Oh, hij slaapt. Leuk voor klikker dit. Ja, doe maar niet. Joes, laat het. Kom maar. Pieter, je bent op school. Oh, jij was in slaap gevallen. Niks aan de hand, joh. Helemaal niet erg. Kan gebeuren, hè? Pieter? De volgende morgen zit Timo al bij handvaardigheid. Maar Pieter is er nog niet. Ja? Sorry, mevrouw. Ik heb me verslapen. Ik was gewoon een beetje bang dat als ik straks een onvoldoende haal, dat mijn ouders zich dan zorgen gaan maken. En als ze dan horen over mijn slaapproblemen, dat ik dan naar de dokter moet of zo. En nou ja, ik ben gewoon bang dat die dokter me dan enge pillen gaat geven. Dat doen ze niet zo snel, hè, met die pillen. En met school komt het echt wel goed, want ik geloof dat jij er niet al te slecht voor staat. Ja, ik heb die hele uitleg van Van Morsholt gemist. En daarom heeft Ashley een spraakopname gemaakt. Hem niet goed zou kunnen. Dit is het. Je moet gewoon naar de stem van Van Morsholt luisteren. Want blijkbaar heeft hij slaapverwekkende werking op jou. Oké. De volgende dag is Pieter, zoals vanouds, gewoon weer als eerste in de klas. Hallo, lekker geslapen? Ja hoor, ik heb prima geslapen. Want toen ik mijn oortjes indeed en Van Morsholt hoorde praten, was ik binnen 3 seconden weg. Pieter is na de tweede pauze met zijn vrienden Soraya en Farid op weg naar gymles. Met wie is Naomi aan het praten? Dat is Dylan, haar ex. Ex? Ik hoef niks meer met hem. Ik vind hem niet meer leuk en daarom heb ik het uitgemaakt, dus. Oké, maar zo te zien vond hij jou nog wel leuk. Zo. Ja, als ik zag hoe hij aan het lachen was en hoe jullie aan het praten waren samen, dat was echt super flirterig hoor. Ik wil niks meer met hem. Je moet me gewoon geloven als ik zeg dat ik hem niet meer leuk vind. En als je me niet gelooft, dan kunnen we net zo goed gewoon nu meteen kappen. Oh. Wow. Naomi wil Pieter laten zien hoe leuk ze hem vindt door hem een foto te sturen. Ze wil eigenlijk dat ik eerst een foto stuur. Want nou ja, ze vindt het een beetje oneerlijk als het maar vanaf 1 kant komt. De volgende ochtend is het zondag. Maar ondanks dat de school vandaag gesloten is, gaat Klikker gewoon door. En Naomi heeft die foto er natuurlijk niet zelf op geplaatst. Dus ineens staat die foto van Naomi op Klikker. Die in haar BH die ze aan mij gestuurd heeft. Wat? Ja, jij kon de hele nacht bij mijn telefoon, want mijn telefoon ja, die lag gewoon op mijn bureau, dus... Sorry? Misschien heb jij die foto dan... Ja. Denk je serieus dat ik die foto op Klikker heb gezet? Ik kijk gewoon naar de feiten en dit is de enige mogelijke verklaring. Het is jouw schuld, hè, want nou ja, misschien maakt ze het nu wel uit, want ze reageert niet meer. En misschien nog wel erger, dan kan ze ook wraak nemen en dat ze mijn foto ineens op Klikker zet. Wacht, jouw foto? Heb jij ook een blote foto gemaakt? Ja, niet helemaal naakt en zij vroeg erom. En ik heb al gezegd dat foto sturen stom is en dat dat alleen maar gezeik oplevert. En wat is gebeurd? Tada. Gezeik. Nou, je weet me te vinden, hè? Als je sorry wil zeggen. En een fijne dag nog. Nou, ik weet hoe het is gekomen. Dylan heeft het gedaan. Dylan? Ja, nou, hij wilde me toch nog terug. En ik zei dat wij hadden en dat we gewoon bij elkaar blijven en dat we hartstikke happy zijn. Maar ja, hij voelde zich kennelijk afgewezen of zo, want in één keer stond die foto op Klikker. Die middag is Farid met Pieter mee naar huis gegaan. Na lang zeuren van Pieters kant. Ik moet nog wel even mijn excuses aanbieden. Want eigenlijk was ik best wel een sukkel. Ik had beter moeten weten. Ik had gewoon moeten weten dat jij dat soort foto's nooit op Klikker zou plaatsen. Maar ik was een beetje verblind door de liefde, want nou ja, ik was gewoon bang dat Naomi het uit zou maken. Maar ik had je gewoon moeten vertrouwen als een echte vriend. Het is donderdagochtend. Vandaag volgen we Timo. Maar we zijn niet de enigen die Timo volgen. Oké, klaar.
Hé, hey, wat zit jij hier nou te verstoppen? Oh, gewoon een spelletje. Wat is er? Ik word hier soort van gekijkt dan. Wow. Het is zo'n groepje, ik meen het. Dus, jij hebt op mij geschoten. Ja, ik kan wel naar je vriendjes kijken, maar die ga je echt niet helpen nu. Ben je niet goed bij je hoofd of zo? Je gaat toch niet op mensen schieten? Ik... Vind je dit grappig? Ik had gewoon niet verwacht dat je me had gezien. Alsjeblieft. Prima. Ik heb er echt totaal geen zin in om maar iets te doen wat Timo aanbiedt. Maar ja, het is wel een verleidelijk aanbod om een vieshart in zijn gezicht te raken. Weet je ook een keertje hoeveel pijn dat doet? Oké, je houdt hem vast, dan voor je hoofd en dan hard trekken en goed mikken. Hier zo. Ja, ja, okay. Niet van zo dichtbij, niet... Auw! Oh! Auw! Wie heeft dat gedaan? Ik wil je zo meteen jou in mijn kantoor spreken, want dit wordt een hele nare, vervelende straf voor jou. Begrijp je dat? Verdorie! Zie je wel? Ik kom je helpen, want we hadden allebei iemand geraakt en ik vind dat ik ook wel straf verdien. Echt? Ja. Oké. De volgende dag zijn we weer met Timo mee. De eerste pauze is net begonnen. Gaat een beetje? Je hebt gelijk, het is inderdaad best leuk. Masseren helpt en ik denk wel dat het een blauwe plek gaat worden, maar heb je een aandenken aan mij? Bedankt. Zou ik je even masseren anders? Kom eens hier. Beter? Ja, dankjewel. Graag gedaan. Pieter heeft sinds kort zijn eerste vriendinnetje, Naomi. En hoewel hij dolblij is met zijn verkering, brengt het hebben van een relatie ook de nodige onzekerheid met zich mee. Hey. Ja, Naomi die wou gaan afspreken met die gasten uit de klas, dus... Ja, ik moest wel wat verzinnen. Serieus? Wat is er met die gasten dan? Ja, ze zijn super stoer en cool. En ze kunnen ook nog eens super goed skaten. Dus je wil Naomi de rest van je verkering aan een lijntje houden? De volgende dag hoopt Pieter Naomi nog even te zien voor de lessen beginnen. Kijk wat ik heb geleerd. Je moet je voet wel wat anders zetten. Ik zou hem... Hij had er gewoon bij haar middel vast. Daar hou je iemand vast als je aan het zoenen bent. Nou ja, ik vind het naar dat je het samen met Jordi doet. Hoezo? Nou ja, het ziet eruit alsof jullie het best wel gezellig hebben. Misschien iets te gezellig. Nou, als je me niet vertrouwt, dan is het jouw probleem. En ik ben geen een of andere sloere die zich zomaar laat versieren door iedereen die me leuk vindt. Nee, maar dat zeg ik ook niet. En kijk, volgens mij mag jij wel gewoon vrienden zijn met wie je wil zijn, maar... Nou, ja. Oké. Het is dinsdagochtend. De bel is net gegaan. En Timo en zijn vriend benutten hun eerste pauze goed. Ik ben blij dat ik niet zo'n waterpistool had. Dan had ik je helemaal tot op je onderbroek nat gemaakt. Fijn dat met je fantasie in ieder geval niks mis is. Het is niet mijn fantasie, het is echt waar. Maar ik denk wel dat je goed kan schieten, hoor. Voor een brugger dan. Je zou niet schieten! Oh, het kan... Het kan zijn dat ik loog. Hey, pak hier. Nu ga je echt aan, ik zweer. Aan het einde van de dag heeft Timo met Steve afgesproken. Ik ben ongewapend. Ook wel een keertje leuk voor de verandering. Waar staat je fiets? Daar. Ik weet niet waarom ik zenuwachtig ben, want ik wil niet opscheppen. Maar meiden en flirten zijn normaal best wel mijn ding. Maar met Steve, ik weet niet, ze is gewoon anders dan het gemiddelde meisje. Ga je nog wat leuks doen naar school? Nee, ik ga naar huis. Dus het is maar wat je leuk noemt. Het ligt eraan wat je daar gaat doen. Huiswerk maken. En misschien mijn zusje nog helpen met huiswerk. Klinkt als een waanzinnig leuke middag. Nee, echt niet. Maar je hebt dus een zusje? Mm-hmm. Zo schattig. Timo is dus echt super slecht met meisjes. Ik weet er alles van. Ik heb er zelf ook één. Maar wel tof dat je er helpt. Ik kan deze mijn eigen huiswerk afmaken. Laat staan die van haar. Ja, mijn zusje is 11. Het is alleen maar yes en no. Dus dat lukt me nog wel. Ik denk dat het jou misschien ook nog wel lukt. Oh, ik kan echt wel wat meer dan dat, hoor. Oh ja? Zeker. Nou, laat ze horen dan. Oké. How are you? Mhm. En wat nog meer? And I like you. Weet je ook wat verkering vragen in het Engels is? Nee. Jij? Ik ook niet. Dan maar in het Nederlands. Verkering?
ja of nee? Ja, leuk. Cool. Het is alsof het de omgekeerde wereld was. Normaal doe ik altijd wat Steve doet. Verkering vragen en zo, meisjes zoenen. Dat heb ik nog maar één keer gedaan, maar toch. Ik kan vanmiddag niks doen, maar morgen wel. Oké, cool. Afgesproken. Tot morgen. Hey. Doeg! Rustig aan, hoor. Zo. Wat doe je? Mietje. Het voelt meer als lachen dan echt romantisch. En het voelt gewoon meer als vrienden dan als verkering. Ik weet gewoon niet zo goed of ik wel verkering wil. Of, nou ja, eigenlijk weet ik het wel. Ik wil het niet. Ik leg het zo slecht uit. Nee, sorry. Joh, ik snap het wel. Je vindt me wel heel leuk, maar je bent gewoon niet verliefd op mij. Toch? Ja.